Filmbusters wordt mede mogelijk gemaakt door M&M's. Kijk samen met M. Lekker, lekker. Gaan we maar hangen. Oké, daar gaan we. Filmscènes zijn soms zo episch of ongeloofwaardig dat je je afvraagt, kan dit wel? De gierige gasten gaan voor jou de meest bizarre, extreme en ronduit belachelijke experimenten aan om dit uit te zoeken. En dat doen ze voor jou, zodat jij het niet hoeft te doen. Vrienden! Ja, Maxi, dus zijn we weer voor een nieuwe aflevering. Wat kleur wil je? Ik wil die blauwe. Blauw? Ik wil naar mijn geel. Kijk eens. Ik ben heel benieuwd wat het wordt. We hebben nog geen horror gehad. We hebben nog geen echte thriller. Ook geen superheldenfilm of zo. Superheldenfilm, cartoon. Nee. Kinderfilms. Het kan nog alle kanten op. Echt? Zullen we gewoon even kijken wat het gaat worden dan? Ja, allemaal. Batman bestrijdt de criminelen van Gotham. In de film opent een team van de Joker een enorme kluis waar al het geld van Gotham in bewaard wordt. Lukt het jullie om, net als het team van de Joker, een kluis te openen zonder sleutel? En busten jullie de film? Ik denk dat we hier even een plannetje voor moeten. We hebben hier wel echt een expert voor nodig die ons doorheen gaat loodsen. Ja. Maar die hebben we. Voordat we het gaan proberen te busten. En ik denk een paar M&M's tegen de spanning. Ja. Dat zou wel lekker zijn. Iets te zeggen. Ik neem er nog even eentje, jongens. Hier. Showtime! Ja, let's go. Nou, we lopen hier in Bunnik, want Joost, een van jouw allerbeste vrienden, Peter, die zit in een beetje in die kluizenbusiness. Hè? Ja, Peter, de kluizenbreker. Hij is ons expert, hij zit daar trouwens. Gaan we naar Laten we naar hem toe gaan. Hey Peter! Lang niet gezien, man. Alles goed? Goed, jazeker. Niels, Niels, Piet van mij. In de film die we gaan busten, doet hij het met een pinpas. Ja. Kan dat? Nee, dat kan niet. Nee. Zoals ook het draaien aan zo'n draaischijf en luisteren met een stethoscoop, dat je klik hoort, bestaat niet. De film staat in zo'n draaischijf. Ja. Het slot werkt zo. Ga terugdraaien. En op het moment dat ik terug ga draaien, valt het balletje. Zie je, valt in de schijven. En dan gaat de schoot naar binnen. Jij zegt met een nitraatje gaat het niet lukken. Er zijn kluizen, want die heb je niet eens een nitraatje nodig. Er zijn er een paar achter je, die koop je in de detailhandel. En ik zal laten zien hoe het werkt. Op het moment dat hij op slot zit. Stuiteren een keer. Dan is die open. Huh? Stuiteren en dan is die open. Je hoeft niet hard. Oh, sorry hoor. Nee, maar... Ja! What the fuck, kluisje, ouwe? Daar. Dit zijn kleine kluisjes. Maar hoe werkt het met zo'n grote kluis dan? Ik bedoel, er liggen daar wat koevoeten op de grond. Er staat daar een kluis. Joost. Zet hem op, hè. We zijn er bijna, jongens. Lekker, lekker. Aan mijn hand. Ik word al afgevoerd, maar gaan jullie rustig door, boys. Hoppa! Hoppatee! Nog een keer. Hoppa. Ja, hoor. Voor. Stel je voor dat dit echt een bankoverval is. Dan had ik jullie zo hard uitgelachen als ik de bankdirecteur was. Niels, als jij nou even een beetje tegenwicht geeft? Ja, maar ik ben netjes opgevoed. Oké. Ik ben medeplichtig. Kom op, Peter! Lekker, Peet! Kom op, Peet! Kom op, Peet! Dat kunnen we, Peet! Lekker Super. Bezig! Zo, hé! Zo, hé! Ja, juist! Oh, wacht, jongens, dit is gewoon een hendel hier. Boom! Lekker, pik! Oh, er zit niks in. Oh, het is die andere kluis. Ja, dit was grof geweld, maar het kan dus ook tactischer. Dus dat we het slot gaan manipuleren. Dit ging wel heel traag. Ja. Het zou ook wel lekker zijn als je even plus, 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 bam, boom. Ja, dus zo zag ik het wel voor me. Ik ook. Oh, kijk, daar is hij hoor. Dit is hem. Flink kluis. Dit is wel een andere kluis dan net, hè? Ja, probeer eens even hetzelfde wat jullie net deden. Nou, dat gaat sowieso niet werken. Wow. Hey, gozer. Er zit wel al een gat in. Ik wil niet veel zeggen. Er zit wel een deukje in. Nou, hoe gaan we het aanpakken? Ja, laten we even de tactiek bespreken. Want in principe hebben we al een kluis gekraakt, alleen die was nog niet van formaat. Joost, heb je aan nodig. Ja, maar hij zei wel, als je slim bent, kijk, je moet, dan ga je via het, dan forceer je het sleutelgat. Het moet hierin. Dus dit moet open. Maar dit heeft er ook mee te maken. Hij heeft twee sleuteldingen. Dus dit moet deze er open. Nieuw. Zoekbocht naar een.
schroevendraaier heb ik explosieven gevonden. Wat is het nou even? Dit is geen nitraat. Nou Joost. Hey. Ja, dit is één. Oh nee, die was er dan. Ruikt wel lekker. Misschien hebben we er meer nodig. Yep. Doe alsof je 14 bent, let's go. Deo ernaast. En we gaan nu die zo en dan explodeert alles. Er moet er eentje door midden gebroken worden, dat kan ik me nog wel herinneren. Boys, lampenolie. boys, lampenolie. Oké, okay, wacht. Maar dan heel spoor, dan een gietje. Deze kant op. Goed, Martijn. Ja? We kijken even rustig vanaf hier. Pas op voor je hand. Ja. Lampenolie. Oké, even kijken. We hebben nu 10 nitraten, lampenolie, een deobus en benzine. Hoppa, hoppatee. Ik zou wel meer naar achter gaan, jongens. Meer naar achter! Gebeurt niks. Hoezo gebeurt er niks? Oké, ga jij er even naartoe, Martijn. Martijn, stik jij het even vanaf de bovenkant aan. Dat over. Ik ben met de machine. Oké. Beetje. Ja. Zo. Ik wil heel weinig. Hij gaat niet meteen af, Martijn. Hallo! Dit is levensgevaarlijk! Was dat het? Die kan alsnog afgaan, hè? Ja. Waarom? Heb ik altijd van mijn ouders geleerd. Ik denk dat er nu heel veel kijkers zitten te kijken van Jezus, zijn jullie zielige pyromaantjes. Ja. Dit is echt amateur. Dit is één nitraat afgaan. Wat heb jij dan? Boys, wat heb jij allemaal? Nou, ik heb dit. Oké. Okay. Je hebt volgens mij geen eeuwdruk. Dit is een brander. Dit is een brander inderdaad. Ja? Ik ga even de experts weer halen. Kijk, nice. Oké. Okay. Ik zal mijn bril halen. Hoe vind je het zo gaan? Oké, daar gaan we. Die brandt er gewoon dwars doorheen. Oh, die shit! Oké, rammen! Jij zou toch even een andere manier moeten doen. Ik ook. Ik denk echt dat we hem nu eigenlijk van iets hoogs moeten afflikkeren. Dat denk ik ook. Gewoon eigenlijk de stuitertechniek. Ja, zullen we optillen? Dat kleine kluisje wat ik vanochtend deed. Hoppatee, die inderdaad. En maar dat, dan van groot hoogte. Juist. Kijk, zouden we begrijpen gewoon dezelfde taal. Dan gebruiken we gewoon die. Zien we dit? Jij moet voortaan gewoon lekker daar zo met je hamertje spelen. Zo. Ja. Ja. Je merkt wel dat hij helemaal ontwricht is. Ik zeg hè? Nog een keer. Gewoon nog een keer. Ja. Hoog, laat klaar voor? Ja, die zijn klaar voor. Hij is meer dicht dan dat hij net was. We zijn al 51 minuten bezig, jongens. Dus. Ik denk dat de politie al een stuk of 12 keer is langs geweest. Maar ze zagen dat we toch niet voor elkaar kregen. Dus ze laten ons gewoon een ding midden doen. In de bank 3 keer een kluis naar beneden laten flikkeren in de hoop dat die keer open gaat. Oké, nou ja. Misschien moeten we dan toch weer ander geschut erbij brengen. Laten we die gozer facetimen. Ja. We zijn zo ver gekomen, Peter. Ja, we hebben een paar keer laten pleuren en met wat nitraatjes en vuur. En wat nog meer, joh. Gasbrander en nog van grote hoogte laten vallen. Maar we komen niet verder dan dit. Wat kunnen we nog doen? Ik zie de as nog zitten. Je hebt toch nog niet in de midden geslagen. Ah. Martijn heeft gelijk dus. Ja. Ja, we moeten dit naar binnen slaan. Hey, ja. Kijk eens, Martijn. Kun je daarmee vasthouden en ik ram. Oké, even een kleine hamer erbij nu. Yeah.
Jezus man. Zie ons gaan in de bank. Zie ons gaan. Nee, je moet het... Echt damper en damper. Hoe? Tino? Who are you gonna call when you go rob a bank? Tino! Als we toch een bank overvallen hebben, ook een schande. Tino! Dat eerste slot is gelukt. Wij gaan hier nog even door nu met het sleutelslot. Dus zeg maar dat ik eraan kom. Ja, als dat slot ook naar binnen is, kun je gewoon de kruk omdraaien. We sturen straks een fotootje als we het goud in handen hebben, ja? Is goed, tot straks. Dankjewel. Oké, okay, tot straks, Pete. Oh, je bent zo'n rebel! Gewoon nog één keer gasbrander gebruiken. Dat wil je graag, hè? Ja. Laat het doen. En ik denk dat het ook werkt. Het komt weer hoor, met zijn kruiwagen. Het is wel echt helemaal jouw dingetje geworden. Het is helemaal geen dingetje. Hey, pas je op met dat ding? Gewoon. We zijn echt gek. We worden echt steeds lijper, hè? Hey, you boys, iets met vuur. En je bent er doorheen gebrand, of niet? Nee, nog niet helemaal. We hebben een nieuw idee nodig. Iets met vuur. Iets met vuur. Ja. Nee, ook niks. Hij zit nog steeds op slot. Wat kan dit nou? Zullen we dan op de oldschool manier doen, hoe we dat vroeger een beetje in onze... Rebelse tijd deden? Ik zie nu wat openschieten. Ken je die gasten in Lord of the Rings, als ze met die grote bonkers komen? Ja. Dat is dit moment. Ik was hem precies aan de verkeerde kant. Wat ga je aan het doen? Maar goed dat je YouTuber bent geworden, Pit. Dit is echt een moment dat je naast de kluis zit en dat je die sirenes aan hoort komen en dat je aan het huilen bent. Dat je aan het huilen bent en dat je die kutkluis niet over hebt. Kijk. Hij gaat dieper. Ja? Ja. Ik zie het gebeuren. Lekker! Dat is echt niet tevreden met meer hoor. Geef mijn plan mee! Geef mijn plan mee! Gaat het niet meer gaan. Nee. Ja. Boys. Laten we nou gewoon één ding leren van die film. Pimpas. Je moet gewoon dit tussen doen. Als het goed is, is het dan. Is het dan. Is het dan. Is hij niet gaan openen, is het een hele zware deur. Kom eens hier. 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 Dat is dus de pimpas. Dat bedoel ik juist. Dat. Hoppatee. Ja hoor. Holy shit, ouwe. Ja hoor. Ja, maar het kwam door dat pinpasje. Ja, dat is niet. Oeh, nou. We hebben er maar 1 uur en 20 minuten over gedaan. Ik had niks anders verwacht. Maar het is wel gelukt. Het kan. Het kan. Ja, je kan gewoon de kluis openmaken. Dat het niet gebast is. Zeker niet. Je kan niet. Dus de kluis openmaken, ja. Net als in de film. Het is geen mythe. Het is geen mythe. Alleen, ja, je hebt dus echt de pinpas nodig, anders lukt het niet. Is er nog vuurwerk over? Nee. Ah, jammer. Nee. Even uit. Misschien volgende week. Zijn we dan wel weer terug. Koop nu een zak en maak kans op kaarten voor de ultieme M&M's Film Experience. Ja, voor de actievoorwaarden ga naar kijksamenmetm.nl. Hey boys, Hans Klok is weer in het land, hè? Zo is het. Zal ik jou even laten verdwijnen? Kom maar zitten. Ik ga naar huis. Ik ben klaar met jou. Ik ben klaar met jou. Later. Filmbusters werd mede mogelijk gemaakt door M&M's. Kijk samen met M.